Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Ade ayuru saya luku a video. A true media de tapastrati. En we baru alamalawan. Sweet welcome kona ini. Ude namo voor Yere. Today for scarce. En dan we winsi alla de lobby volgers. Wan sweet kresneti. Nanga wan boom nyo Yere. Ude nanga tapastrati le fam chaka fesi e wotak nanga wan barada. Die wan die e mening. Fego mi barada. I go, man, go. And I go so my go. Ja, wabi mek moeite, hè? Ja, na mi I go, man, en ik go naar kontre. Ja. Dus nog het wel na mi I go on fasi tjus, maar en ik go naar kontre. Famus go. Nek fossi. Ja. Dat we begrijpen. En we vieren toe. Want dat in Sranan weer aan toe. Dus we delen mening aan jou. Atori Bouta, gofeesrechter. Ga Feni zijn? No, atori, gofeesrechter, no, lang atori. Ja. Maar moest aan einde, alakti aan einde. Ja. Maar dit na, je ziet duidelijk dit na Holland en bepaald als aan dit. Ja. Holland en bepaald. Akkoord in Noord-Jaas, hoe de onafhankelijk, maar toch Holland en bepaald. Maar begrijp je akkoord Jaas? Maar met Yere smet dat die Holland is bepaald. Wat bedoelt dat Holland is bepaald? Akkoord is onafhankelijk. Akkoord is onafhankelijk, ja, maar toch Holland awan ching sani sai bepaald in akkoord ja. Vooral tegen uru politiek die namakti, NPS via PISO. Oké. En dan de uru politieke partijen zijn NPS en via PISO. Dus maar de Holland de toe. Maar zolang NDP de Holland de. Oké. Zo meer share, zolang NDP de Bouta de Holland de. Zolang de Uruman de Holland de. Oké, 20 jaar. Straf. 20 voertjes zo Jimmy. Afuro, die 15 maanden aan de. Anama kile man. Oké. Anama kile man. Ja umiku wat echt dossier de na Holland. Maar de man met de eigen dossier je na kontre, dan Bouta kile man. Met am kila strafo. Maar een echt dossier, de na Holland 60 jaar. De man wordt dossier. Dus niet, maar begrijp, het echte dossier de na Holland en het dossier zal met ja na de man making. Zal de Euro politieke partij make dossier ja zo. Na de nabestaanden ja. Make zo dossier Bouta met hebbe Bouta. En de man hebbe ja man ba. Maar Bouta schrijft dat je iedere verantwoordelijkheid voor de gebeurtenis. Ja, meestal. Je na baas, voordat je na directeur voor een precies, een vrouw dus dat. Ja, laatste. 5. Ja. Ja, Gitori. Zo ben je maar. Ja, a 20 jaar. Ja, a 20 jaar, a dekbaar. De man was er moro. Ja. Want de voorman kiest 15, Bouta man kiest 20. Maar bij de leider van groep en de leider van groep bij Taking. We zien het doen next, maar of je drijft een bedrijf, maar als je een bedrijf, nou je abba schuldigen. Ja. Alles is. Oké. Dus dan nou, Bouta moest go 20 jaar, maar een mogelijkheid voor een actiegratie. En van Oeverstaan, afkati van man, melde rechter Ikba, dat hij de van plan voor actiegratie. Ja, maar gratie voor jou zo is gratie van konde jou zo. Nou, Holland hebben bepaald maar gratie wat. De bouwt actie gratie naar president. De president bel Holland, bel Den Haag, voor kan gaan en Den Haag dat nee, het aan niet toe. Dus gratie naar Holland hebben bepaald toe. Alles aan Holland hebben bepaald. Zolang Euro politiek de macht die naar konde. Holland hebben bepaald alles aan in naar konde. Daarom de man nooit op Bouta. Dus de man wanneer akkoord moet zijn via PNPS. Ja, dat is het. Dus Holland heeft bepaald. Heeft Bouta moet je dat gratis of niet. En mij bepaald? Holland heeft bepaald. Of een president? Nee, president heeft bepaald. President kan bepalen, maar president actie Den Haag.
If amagji Holland, if amagji Bouta gratis. Oké. Maar fijn denk je bent een president. Oké, je tak naar Holland te bepalen. Dat bepaalt. Het is Holland het takje aan mij doen. Holland naar Dagu. Want ama de teluku, ne van Brunsie met handen en voeten gebonden bij Chan. Ne van Chan ook toe met handen en voeten naar Holland, naar Den Haag. En naar Den Haag heeft dat nog ja. En als dan is hij, at 20 jaar voor Bouta. Sinds voor de kiezen als een bepaalbaar, de man bij Tei Chan ba. En Chan ook toe bolop de man naar Holland toe. En mi kon maakt hij mo Sroto Bouta. Dus als een atori bij takik ba. Ja. Dus sinds Chan bij sinds 2020, ama woont president. Ama li ja volk. En door de li ama ko wina verkiezing, volk a bribi, te bribi na man. Nooit met de bezig ik van. Ja, dus alles aan nono je na oude politiek, dan oude politiek zijn Holland en bepalen. En NDP aan oude politiek. De man schakel NDP uit, want de man sabi 2025 NDP wina verkiezing grandioos. Dat de man begint naar Bouta puru voor de blakke man stemt op NDP moro. De man paya op blakke man. Op blakke man op paya ba, maar de man paya op blakke man moro. Dus als verkiezing komt, wala malo stem die NDP met Bouta lusbaga. En me denken, me denken met dat met Bouta gos dong. Met gos dong man. Anders dollar met gos dong. Wat Bouta odenek Mandela. Zo meisjes aan Mandela. Mandela's dong 26 jaar dama ko ama lusu ama president. 20 jaar maar to president Zuid-Afrika. Maar Bouta not president moro. Wat weet me ik ba. Maar mi wani met Bouta gos dong a 2 jaar 3 jaar. Awet zo wet. Ja, tegen volgen, toen was hij niet mag toch president moro vice-president. No awet dat no tek ete. Ja, maar ook voor de mas go ook teki. Je denkt zo. Ja, ook teki wat abo stem mee. Je denkt zo. Ja, wat de man na verstaan abo. Want ik gele die Brunswijk toe. Op Brunswijk was toch president toch? Dus Bouta mag toch president. Brunswijk mag toch president toe. Maar de abo zo abno in het parlement, de man na verstaan. De man na verstaan. De man zo was aan de mabi, kos Bouta hedi. Dan abo broko, kos Bouta hedi. Chaprati, bus negen na foto nengere. Maar oké, voor komba katapatori, dus familie Yere taki Bouta nom actie gratis. No, Jimmy, als hij zo naar Biggie, amago Biggie auto. Bouta accessief, go Biggie one president. Zo mensen, als hij komt Biggie nou, en dat kan niet. Bouta Biggie, kinderen. Ja, want voor je takatori die daar voor de economie, want die ben sabi tap politieke podium, walosan chan, Bouta se ben tegen chan, en dan nu Bouta moest gaan naar chan voor gratis. Daarom toch, dus Bouta actie gratis. Hij is zo'n biggie, die mina biggie zijn ook. Maar als hij voor Chan ook te betalen na 2015 jaar verkiezing. Hij gaat die Brunsie, Bouta, rommel opruimen. Hij zei dat hij ook aan Brunsie. En dan was Sabi, hij moest ook aan Bob. Chan maar ook aan NDP. Wat als hij Chan doen, NDP de Bob-pekking. Dan maak ik ook aan Bob. Wat als Bob Swaki. Als Sabi dat Bob Brunsie Swaki. Dan maak ik ook aan Bob en ook aan NDP. Wat als volop bewani via P, NDP moet ook samen 16 om 18, 20 zetel. Samenwerken. Maar Chan kies voor Abob. En dan kies voor en ook toe Holland play een bigger rol toe. Holland tegen Chan ook toe. En dan mag er ook een Bouta. Dan mag er ook een Abob toe. Dus je ziet Bouta in cel. Na mijn mening, hè? Ja, je mening. Mijn mening met je. Ama na mijn voorzitter, ama na alles aan Jimmy. Ja. Ama na mijn guru, ama na mijn icoon, alles aan Jimmy. Want ama wang of ama bij de next nummer die na kon ja zo. Dus ik weet niet, ik kan maar gos dat actueel. En dan langa, toen is het fijn dadelijk. Toen is het fijn we stem die mastal die NDP, de NDP komt er wel losing. Dus ik kan maar gos doen choose, ik vind niet. Maar wel, als ama gos doen, dat betekent ama kiri. Maar ama na kino man. Misabi amano kino man. Da mame ka dossier ja so
Sranan met eigen dossier. De VAP, de NPS, de Europolitiek met eigen dossier. Dat Bouta Kiri. En dan ook een dossier voor Jan. Dan ook een dossier voor Holland. Het dossier voor Holland na 60 jaar. Dan moet ik een dossier voor Holland kapot ja zo. Is al met mijn Sroto. Maar ja, dan moet ik de eigen dossier. Zo mensen, dan moet ik de eigen dossier zo te Bouta. Maar mijn Feni me kan maar gos doen. Maar Oruba, accessief toch? Dan me kan gos doen 2 jaar. Nog 2 jaar is verkiezing. Maar is je Bouta in Santa Boma of Keizersvlei of Gaza naar Keizerstraat? Aman Bouta kennen ze, nog gos doen hebben. Wat de aan van eigenlijk. En dan Bouta principe. Leeftijd samen abitu, aman nog gos doen toe. Nou, selpe, John Kite, ogrimande. Dus, is dat weer, of de man jama wat is strafo. Ne fa de man ji, Europese voor Birma no, su aki, fa ne. Hij is arrest. Ja, hij is arrest. Dat de man kan jama toe. Hij is arrest, aman ma castrate, aman ma go osermoro. Dus amano ma fugo moro ta politico po. Amano ma go oser, amano ma no apre amano ta oso. Dat nou strafo toe. Ja. Maar de man wani strafamang. Wat Holland na de nabestaanden, de zogenaamde nabestaanden. Uno matak dat ete want a definitief een offensie ete fu a straf. Dat gevangen houden. Ja, dat me leest toen. Ja. Dus want je zijn het, de mij dralen, dus de mij twijfelen het. De man gaat te kamang, dan te kamang. Nee, dat maar zijn papieren jamang bato. Zo man. Openbaar ministerie zijn papieren jamang bataki afones, zijn afones ko jamang. Dus maar zijn afones. Die bouten zo. Oh. Ja, bouten ze kiezen afones ik ba. Dus nou, le fale man taki, dan nou kan hij schrijven taki, de abi, de wan actie karatie die bouten zo. En dat de man doet binnen 8 dagen. Dus we lopen de IPD eten. If werkelijk bouten ze zijn nagelaten die de man. Dat die, dan met Bouta zijn agora. Dan met Bouta begi. Als er komt Jimmy agratie, als er begi kono, begi. Bouta begi wan channel. Nou, ano, wan begi na wan regels aan de ina kondre taki, te igona strafu, nou procedure, een juridische procedure aan de, dat ik actie gratie en dat aan een kunst. Ja, maar ze zeggen dat naar begi. Ja. If you look about de kwaliteit, ex-president. Ja. Dan gaat Chan nieuwe president van Conde. Ja. Daar zijn ook Jimmy na begi. A oud president gaat begi aan nieuwe president. Oké. Zo met je begi. Gewoon begi bouta go kindi Chan. Dus dat je taki bouta nom doen. Bouta kennen de bouta no doen. Go kindi man. Bouta no doen. Ja. Maar oké, dat na jouw mening. Ja, naar mijn mening, ik kan maar goed doen. 2025 we stemmen, maar stel die NDP. Voor zorgen man dat de bakkerman, aan nieuwe regering we dus Bouta vrij. Oké. We jammer amnestie, klaar. Oké, dat we komen bakken. Ik ben Feni aan meeting voor OCR na Satara. Ja, alle meeting voor OCR spang. Maar dit is maar sabi dape. Als je me omdat dit is maar een echte NDP. Mijn massa hebben een echte NDP. Want alle OCR van spang. Bouta maar China, if you see Chandra spang. Dat ben ik denk ik Bouta wina verkiezing. Maar je ziet dat de man verraad Bouta zo. De igis maar sabi dape verraad man. Maar de man ook door morgen denken, want de man ziet dat in, de man stem verkeerd. Want die man bede met lening onder bepina. Maar met dit, maar na de man die zie, dan mij kies lening, dan mij kies gratis money, dan mij go te lenen toch weer pina. Dat maar begrijp. Bouta met lenen onder pina. We zijn vrij, we zijn vrij. De man zit lening, dan mij kies money gratis, toch weer pina. Jongens, oké, Ayari is door ten einde. Hoe demo voor netief kerst? Sa iemand tegen Sranan na kerst? Sranan, kerst. Aan shoot kerst ben yang. 3 jaar ik ben zit waar ik kon een shoot kerst. Dat mis sabi en mijn China des maar 3 jaar ik ben een shoot kerst. Ayari is baga een shoot kerst, maar koren rustig.
volg de ontwikkeling, wat IDD of de moorbouw of niet. Maar ik hoor we komen terug dat de Kasabi, dat VAP, NPS Kasabi, de oude politieke partij NPS VAP, wat de man de Bakasan. NPS dan denk je dat die Agweli regering dat ook kan naar zetel. En ook komen de moestraffen wat NPS is ook die naar bereikt is. Wat die maar bekomt de maar stem Miji IMF, de maar stem IMF, BTW, de maar stem voor, alles de maar stem voor. No, de maar je alweer druk, de maar Lusa regering. Dan denk je dat de Lusa regering dat aan het ding. Want nu allemaal poenen aan het ding. Voor Abob hij ook kauteren aan het ding. Anomie. Nu allemaal anomie na VAP uang. Maar na VAP uang met takken tire VAP na Abob kopina conditie. Alle tu man straf de man. De pina condel of de pina condel? De pina condel Abob na VAP. Aan de VAP uang Abob rokomi na alasani. Dus de bus condesma sa Ronika de bus condesma de stembi Abob. Uno stembi Abob moro. Abob kopina blakamantu. Aan de VAP uang Abob sebe pina uno. Abob rokomi akasbom hi Abob rokomi. Water hi na Abob rokomi. Want alles na pede gasbom water fire na Abob ministerie. Abob ministerie. Ja, maar beleid na president en mekaar beleid. Ja, maar je druk dan maar tak nee in rokomi. Je kan druk dan maar nek VP in rokomi. Je kides maf me. Maar man, het aan mij rokomi. Oké. Even bouwen laatste zijn if taki zei bot. Ja, wat laatste zijn taki. Volk. Wat gewoon kerst oorjari, maar aan ons kerst aan oorjari. Want sober de kare sober. Maar kote vader wat sa dek ba. 3 jaar ba we maar oorjari aan kerst. We ja me pina. Alles maar komoro pina. Mi kom fam ja mi komoro pina. Sa mi ne be do bouta thing, me do no. Me begi money, me access my money. Mi ne be do bouta thing, ate ma chi money. Ano de mi na money. Me begi so mi begi man me begi ja best money jimi. Ondanks je ja ambtenaar. Maar ambtenaar, als de man kijkt aan een ambtenaar, als hij de armen naar en hij moet kijken, wordt een staat besluit armen naar. Is geen ambtenaar meer, en hij moet kijken armen naar. Oké, dat we taki grantani dat ook me through media, ook toe taki grantani dat die alle lezi bakatu kon u tak nangayu, lekselena man dat die juna okasi fu kan takangayu. Dat we winsie wonjawan minder prettige kerst, maar toch weer taki sak den kresneti, sak kresneti wam fasi. Komita nyuyari, want die den taki anyuyari we mit baka. Ja, zeker weten, ja. Maar zo moet je nou nyuyari zijn kom. We komen op pina. Oké, dat ben de balada sambe wan reageer en dat we ook toe hoe je tegen de volgers voor Atru Media dat ik dem sa wan sweet krisneti en fos anyu yari of fos ouro yari we mit baka grantangi en te wan tralisi. Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. De Ayuru zei luka video. Atru Media de Tapastrati. En lek feestje voor de jana VCB. En we tak nanga wam den barada jaso. En dat na menem. Hey, diri na sabo. Precies kide. Fego mi barada ga menem. Ja, rustig man. Tra den be kon su kik bayon mi eri ben siki yon. Mete yon, kisambe de info, may sabi. Alanga de no si menem tapa media, isa pasan de kwata. Ja to. Ma okay, midoro baka nanganen fapigi malok. Ja. Nangalibis mawani, dati dalim no be jamoro. Ja. Ma yesta kap pasref tak no. Ateno dore te, yapdanga unu jaite. Ja. Deze midoro baka. Ja man. Oké, grantangi dat ondanks ik ben siki en ook dat ik kies karakter baka voor konde de oude baka. A Yere tapu uberike taki waswa wabi fusa fu Yere sa meneme taki nanga de ontwikkelen no ina kondre. Isabi ibe tegi mi taki ino wan tak Bouta tori, maar no na tori dat is sekik a kondre. Gron tapu kan taki wat efi open no de kanaal no na Holland na over Bouta de me taki. Dus daarom ik uno kan leki Atru Media
Dat toch uani archief you fayu e denki atori disi. Even Yere. Ja, voor begin 5 en atori dat a pakisi 20 jaar straf. Wel, me mosori kirele fade. Ja, kreeg you ati. Kreeg me ati. Mina wa abopar. Ja. Haten nera mina wa abopar. Ja. Maar is dat ook Bouta nou aan dit boven voor aan die Sranan. Ja. En dan maar nou een voorbeeld a kondre. Ja. Je verstaan? Ja. Dus nu doen we de man gaan straf voor dat. We nou tegen takabu, we nou takano kuku. Ja. Isabi maar mi boche so takio. Wamale kwa leider. Ja. Safito men feti o men yari. Ja. Tego takamana tulis president pa kondre. Ja. En ala den tu yara ma doembu. Ja. Dam no denk takia de masa ora ma dat di pa 20 keer disi. Ja. A 20 keer dat noroko. Bouta na waman sacara a follow kwa fesi. Ja. En u saptak alas ma saptak NDP na moro bigi partij Sranan. Ja. NDP na moro bigi partij Sranan. Iedereen ko NDP na moro bigi partij Sranan dat u sabi. En Bouta na mi vice-president, mi voorzitter. Bij de waman isabi toch sa jafrede ko Sranan baka. Ja. Baka afeti. Ja. En mi eta consantak fa Bouta dape. Mi no na Sroto Yere. Ja. Eigenlijk mi no na Sroto. Bouta 20 keer sa de man jaman dape. Ja. Mi no denk euro ko Yere. Mi no denk euro ko. Ja, maar dat zij denken aan moest doen. Ama kisa straf ook ba. Ama kisa straf ook ba, dat is mooi en waar. Ja. Maar de man jama IT deed. Ja. Van ma teken nou voor Grazie. akarasi. Ja. Isabi toch? Dat Ama zij. teken en mi is een soort takio. De man moest jamai. Onda zei de man jamai. Ama serefi. Na waman fa kondre seref sa dra kondre boom. Ja. Kwa de mai tak Bouta kirman dape. Mi no sabi Yere, mi no shi, mi no sabi. Ja, want die nog ben je. Mi no bende. Atendat ma bep chimbo yete. Ja. Wan luko me Arab sakba. Ja. Isabi toch? Maar in additie, met een tak bigi pa den ka vrij maar in ato dat. Meaning, de man vrij maar. De man vrij maar in ato dat. Ama no ma Sroto vato dat. Dus je hebt aquí, if we maar seni afzoek naar president. En ja, De president moest die akurulek. akun jaman grazie. Ja, karas. Ja man Feni. Ja. Omdat ama na wan pa fupching. Ja. En na wan pa sachara kondre. Luka ayer kondre ja de na man baka. Wiswa iedereen go, Ja. iedereen go. Ayer kondre de na man baka. Ja. En mi ook toe wist mi na wan abo pasrek, maar toch niet de na man baka. Omdat mi si de san sama doet. Tida day, Ja. na man mek mi awan dak tak mi ede. Ja. Isabi toch? Ja. Luko me project ama san. Ja. Isabi toch? Dus ama voortplek voor kisa karansa. Dus oké, maar if de man, tijdens wat ik de man tika man, want ama kisa straf. Ja. Tijdens wat ik president no jaman grazie. Bana na buru na kondre yare. Na buru na kondre. Yeshi bruya. Me si buru. Maar ama sref kari, taigi desma de anden desma say antena ma bakat tak nek de man de rust. Ja, o de rustig. Ja. Desma kan de rustig. Rust. Ja. Isabi want uno na kondre buru. Ja, Ja kondre toch. dreigba. Ja. En hij dreigba dus une actie voor aan Yere de kan op zijn na Ja. kondre. Ja. Dus wat tegen de man desma takio mek den de rustig. Ja. Mek de horen ko rustig jeng. Ja. Ama sa sama iseti, ama sa saidu. Daarom ik wou een voorzitter, ama na VP, Ja. ama na koning. Ja. En ama takele ko een grap takio. Ik de ma moor mi on da koning, mi moest kontakio. Ja. En na koning na alamang kwa fa kondre. Ja. Isabi toch? Dus, ko begi, me kan ook zo vara. Tak de ma hora man. Want ano should give me, mi no kori. Knip me ati, ano should Dus give me. ondanks je nou een abopper, Ja. toch je het aki neki de man luko aan trafasi nangaki. Maar luko na, maar if de man teka man, dat de man jama huis arrest. Wat je vindt dat die? Want boem volgens mij taki, oké, ne kan maar liever een refi, maar nek de man jama huis arrest, de man om ne kan maar go in cel na in Santa Boma of zo. Die 5 vindt dat, die 5 vindt Ko dat. luka leeftijd samen heb ik bij jou, mi gadolon. Luka leeftijd van mij, joh. Kan je ook puta maar Santa Boma, joh. Wama sa drai kondre. Tulisi ama drai kondre. Bij sa go pot so ama Santa Boma. Ja. Of jou jama huis arrest. Bouta de tapo a leeftijd, ik ben met jama liba, maar ik kan maar niet vinden.
A leeftijd sama, abi me kan geniet van libi. Wat je potamango da petamaka doro sama mandu moro next. Ama be money. Minanga yana abi, ama be money maar dat no tak ne kwa money. Ika abeng, ma money ano alaite. Ivertaan money ano ala. Wat heeft na money ben voor bepaalde mijn notu, bepaalde notu. Daar bo je pi. Luko lek fami sikia. Ano money tak da petak ay min betere. Maar is dat na taserefi. Beka jama power barada. En alama snap nama baka. Mile ko aba pasref snap nama baka. Mino kori barada. Bouta na maluku ja. Ala presidentes don ja luku ja ja bouta be kosto tapat bangi ja face be ja. Face me pura interview no ja. Aja mai kosto ja na bangi ja. Donga mai waka go presi. Dekat percha na baka world das. Dat de mai bai drinka wenga mai mek presiri. No president no should sanda Sranan. En van VP dat no should jama. Zeker no should jama. Media ook dan no should kimi. Abo volken ja no should jento. En mi lobator so va volk taki. Inego yetana yu oso. En na mauro koleksa volk taki. Na volk be potamang. Na volk taki. Fama da pap taki man na vo taki leka volk. Want dat volk snap je bakato. De virus toch. Begin pa, we begaan la lesbeki. We kan ook zo vara. Oké, grantang heeft jou wat lastig aan die takkie zei, want die kersie doro, moet je voor doro kers. Zij hebben tegi Sranan bevolking. Wel, Sranan bevolking is allemaal een takkie. Usref si taka nego lek fam boy na kondre. Alas mai si taka tranga na kondre ja. Maar me koop zo'n shit day. Alla de san sabefsa, me kan op samoro. Bepaalde san ube fendja, tak die zet sa dat is saja. Me koop zo'n shit kers. En me wis alas ma, wa shit kers. Me alas ma psani nga boom nga lobby. Menem taki, uteka power godoro. A tranga na truma me koop pasensi twinso. Dale kersepsa. Dat we ook zo baka. Ja man, dat na power sambo aan doen. Grand Tanye en ook toe sawan sweet kerst brada. Ja man, ja? Man, Grand Tanye, lobby. Ja man. Ja, we den naar VCB en we apwantela brada ja zo naar VCB die ook toe aan die mening. Ai foi go bradas. Sana you ne? Lawrence. Ja. Je want dat kwansani we si a situatie na kondre hergrond tapo tako voor a geval voor Bouta. Maar voor you fena autori disi. Wel, mi fena autori staki on. Eenmaal wansani sa. Ja. If de man het tref matriken. Dat de man adong, dan maar bij de president zei de wet tako voor asansi. Die a president is kon direct tra orde kon. In het systeem. Maar asansi a wan tere. A tere sa abi, if is Sroto ex-president. Por so ik a Sroto be parlemento. Dus a man sa persisama edu. Sot man. Santo. Oh, a president. A president. A man sa persisa edu. Ja. En in een lobby dat de man pak autoris aan, want in Berika tak autori disi. En dan wat authority is lolo. Ja. A president disi ben de minister authority begin. Dat de minister dan authority begin lolo. En nou dat man tron president authority kon nou bijna contact naar het einde a vonnis. Ja. Vonnis naar het einde goed door ook ba. Ja. En maar nou desma trametaki a president of kutaka ex-president Bouta moest go actie gratie. Dat na moro sani, omdat wist je Sroto man tire go met Tamara. Ja. Mek amaksa karati. Tama fena karati to. Dat alles aan van mijn wakabon. Want dat sa Bouta doen de 15 jaar in Misabas do 15 jaar lang. Nee, 10 jaar als don. Nee. Als don van 2010 tanga 2020. Voor president. Maar afesia bechara kon de 5 jaar ik ben. Oh ja, leti. Ja. Dus in de 15 jaar tor met taki. Ja. Dus Sranan no bede so slang. Alla de 15 jaar is about dat chara kon redisi. Akode no be slang so. Ja. Oh dus je vindt taki
Dus de mamusu lukutaki afasfa amang woroko ja kondere disi. Ama verbeteren strefi. Ja. Dus de vindt taki de mamus hori kan in dat. Met de horeca nog wat. Oké, dus you taki de mam jama gratie. Zeker wel. En de man moest rekenen, dus want de president moest ja gratie. Ja. Dus de president moesttek alle de staan dat hij in overweging te uit elkaar besluit. Overweken. Oké, Ja. dat na zij bij want taki. Ja, dat sambi we want taki. Want dat sansa, doen we libis man of formaat. No, volmaak. Ja, doen we libis man of formaat. Ja. Dat alles maar abe voor. Abu foto Dat ja. we actie amnestie alles maar. Ja. Plus we verkeef libis maar toe. Oké. Ja. Alles maar kan we chechi ogri. Ja. Oké, nou dat zij bij want taki. Ja, Maar en lukoma u de first kers. ja. En dan saya bif tegen des maar nang atendis no. Fisa brada, de president zei chara kondre, vice-president nga president. Papa uluku desma ayar sa opo meka yar waka ubung, meka lasani monif desma elusu. E famoni e akaka, da ulibi e klem. En uno wan ulibi klem, wan ala samus waka stoot. Meka lasango bong, gyunu le fay go gyudemang. Dat na sai be wata. Ja. Abon garantangi? Ja, Garantangi fi dati be wata kangani. Ja, bas. So. Ja. Atru media de ina oyo en dat we Jidens verbeelden. Satra. Dis na fa woyo. Dis na woyo. Sabes? Ah, yes, kene. Ja toch, fa De waka. man ook weer. Ja toch. En zo ouwe ziet eruit. Is maar in ouwe. Is maar ouwe. Kijk, hier veel beelden van Woyo. Centrale markt zo goed. Dit is naar de speerbeelden in Woyo. Satra. One day fossi. Kers. En sa Woyo food. Dit is nou Woyo Uno. Ude half 2 nu. En dit is na pas van Woyo. Ude. You see, ja leegik ba. Ja. Ja. Ik probeer voor toch Johan Kushifa au Williota Fiskers. Dit is nou Woyo Funo. Dat we tak Grantangi en u alamala nyawan sweet kers.
Ja, sfeerbeelden voor Awoyo, Tapu Satra. ...23 december. Dus naar de sfeerbeelden van Inewoyo Seregi. And that was a lot to say. To give a sfeer vanuit lot to say. Yo, boys. This na Woyo. This na Centrale Markt Tapu 23 December 2023. Satra 23 December. Die alle subscribers, de volgers van Atro Media, binnen en buitenland, Holland, België, Amerika, winspode Upsa, one sweetcast, so lobby. En ook toe, we want taki, de subscribers, grand tani, voor abonneer na a kanaal disi Atro Media. Bika undoro a melpal pe udoro 1000 upsa 1000 ikba, maar we tak 1000 subscribers en now we go voor 100,000 subscribers. En we bribi taki nanga a karaktis awe kisi voor de subscribers, de smasa abonneer, taki we doro a 100,000. Ito wala isi, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas.